Wat een best knappen trouwens. Ja. Even schudden. Zit aan de andere kant, dacht ik. Bier. Ja, brood omlopen. Ja. Elke keer laat thuis, Ja. sowieso. En dan ben ik wel oren jongens met talent. Maar ja, als die jongens wat lang op stap gaan en wat later bij komen, dan kun je de oren dat je geen eerste prijzen pakken. Net. Dat is vaak Bob, staat er ook. Oh, dat weet ik weer. En pro prijzen. Dat zingt hier onderin. Zie je? Nee, ik zie niks. Prachtig, Nou. wat is dit mooi. Wat zit er in Steen? Tekens laten ze al een mogen. Hoe heb je hem? Ik zie het nou al. Hij is 36, hè? Hij wordt wel al. Die eigen, dat weet ik weer. De kans heb ik binnen wel bekend. Tjeersen en Tegen en Gert Oorns zien er ook hartstikke scherp voor. De man had er zin in. Er is eigenlijk maar één favoriet partuur en dat is het partuur van de Bos. Nou, dat is mooi te heren. Daar houden we van. Je bent een te kloppen partout. Nou ja, als wij gewoon eens niveau hebben, dan is het moeilijk om van u te winnen. Nou, moeten wij daar van hier dat is wat te breken. En ik heb als jongen, nou, ik zit een anker in, ik zie het wel. Het is er 4. Ja, de concurrentie zal misschien ook wat dichterbij komen, maar aan de andere kant, ja. Als ze graag bij de Elsko wel vinden we prima. Wat een best knappen trouwens. Ja. Even schudden. Zit aan de andere kant, dacht ik. Ja, hij staat wat. Vorm staat er. Vorm. Nou, vorm. Vorm en PC. Ja, dat binnen we. Ja, we gaan net zeggen, we moeten inderdaad nou per se in de PC-finale weer rondkomen, we moeten dit of dat. We gingen gewoon weer lekker keertjes, maar plezier en dan, dan rent het vanzelf. Kassenaat, Bergsma, Hiemstra. Of wij winnen. Ja, volgens mij gaan wij vaak winnen nog iets als je... Ik had er lang nog zien. Ja. Ik vind het wel heerlijk weer van mooie jaar van jongen, dus dat wist het wel. Maar je moet het op hinderreis helden. En hardlopen heeft me niet, men moet op tijd vertrekken. Ik zie dat we nou direct een biertje halen moeten. Hè? Nou, dat, ik heb dorst. Ja, ik ook. Meer staat er niet in. Nee, hij leeg verder. Ja, dat is.